Lieve schat, wat hebben we veel meegemaakt de afgelopen 11 jaar. Veel ups en downs, maar wat altijd is gebleven, is jouw onvoorwaardelijke liefde voor mij. Mijn rots, mijn stabiele factor, mijn maatje. Dankzij jou blijf ik optimistisch en heb ik een vrolijke kijk op dingen. Relativeren en loslaten. Dat zijn de zaken waar jij goed in bent en wat je mij hebt meegegeven. 6,5 jaar geleden werd onze liefde verdubbeld. Daar kwam onze mooie test. Een uiterlijke kopie van jou en een innerlijke tweeling van mij. Maar wat ben jij een ongelofelijke lieve papa. Alles wat haar en mijn hartje begeert, niets is te gek voor jou. Ik hoop en wens vurig dat je voor altijd deel uitmaakt van mijn en haar leven. Ons leven. Vanaf vandaag officieel 1 familie. 1 gezin. 3 mensen. 1 naam. Schat, ik hou ontzettend veel van jou. En zal altijd alles doen wat in mijn macht ligt. Het leven voor jou leuker, makkelijker of draagbaarder te maken indien nodig. Lieve schat, toen ik jou voor het eerst ontmoette, was je op een plek waar je het meest vrij voelt. Lekker op de dansvloer en genieten van de muziek en van je vrienden. Ik dacht zo, toen ik daar was, dat is een gezellige meid. We praten en we dansten wat, de hele avond. Al snel kwam ik tot het besef wat een geweldige, lieve, zorgzame meid je bent. Zoveel energie en moeite steek je erin om het leuk te maken voor anderen. Ik heb zoveel respect voor jou. Je bent echt een powervrouw. Je hebt mij verrijkt met zoveel mogelijkheden om dingen te ondernemen. Nu gaan wij samen onze liefde bezegelen. Al onze vrienden en familie en geweldige mensen om ons heen. En uiteraard samen met onze geweldige dochter Tess. De combinatie van onze krachten. Een superkind. Ik wil dolgraag met jou onze dromen najagen. Ik beloof dat ik er altijd voor jou zal zijn. Ik beloof je geluk, vrijheid, liefde, saamhorigheid en veel humor, ontspanning en energie wanneer jij dat nodig hebt. Ik geloof in je, schat. Altijd al gedaan. Love you to the moon and back. Heel veel liefs van mij.